Kijk, dit hier is. Dit is de dochter van de oudste wijnrank in de wereld. Dit is de moeder. Hola. Met thuis voor deze nacht. Oh la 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 la. Wow, wow. Een van de grootste wijnpersen van Europa. Vandaag verkennen we Steirska, het noorden van Slovenië. Bijzondere mooie streken, zeker voor wie van bergen houdt. En ik als fietser ben me hier volop aan het uitleggen. My name is Joja.